en zomerwicht. Sportbrigade. Hij danst, hij ketst op de grond af. Zoon van Maurits van Olaf, de pakwerker de Vries, IJsser, paard van het jaar 2016. En u ziet waarom. Wist 3 kampioenschappen in 1 jaar te winnen. Kampioen dekhengsten in de terug, kampioen ereklasse in reis, kampioen dekhengsten voor de zeers in doorgang. Met z'n allen voor IJsser 4, 8, 9. Prachtige cijfers met de verrichtingen. Maar kijk hem elastisch zijn. Kijk hem ruimte hebben. Dit is weer chaos. Vanuit de achterweg weer vertrekken. De techniek in het voorbeeld. Het silhouet, de charme van IJsser 489, pas 8 jaar gaat hij worden in juli. Is it not beautiful to watch the sunlight? En de aanval lijkt goed, de aanval van IJsser. Bullens met mooie hoofden, verticale Hansen, Arnold Wimberg, veel actie in de nacht. 9 van vader IJsser. Als IJsser, dames en heren, gaat draven, dan is het een en al elastiek. Dan zie je waarom IJsser paard van het jaar is. En u mag nog een keer meedenken met IJsser 4, 8, 9. Dames en heren,